Hello, welcome to a new video. In dit video gaan we zijn wel een dag in een rivier. Dit weer maandag gaan we ook en maandag dat we gewoonlijk aan het Tisch nemen. Zijn dan we eerst beim bezorgen, dat we daar zijn dat zich geolle gaan.
Ich habe so ein, dass wir uns da mal Ola haben fliehen. Da haben wir vielleicht erst in der Tisch liegen. En dan hebben we dat dan Ola tussen met zo'n dritten tussen dan.
En dan bleven we nog helemaal daar een beetje zich even en dan weer dan is alle uitvingen en dan gaan we het snel en half vrij. En dan was weer dan iets aan het stehen en dan weer dan nog alle tupline, maar dat heb ik ook niet gefilmd, maar dat moet dan nog allemaal alle tup gelaten. Dit is alles wat ik voor het van deze video ga. Ik heb je hand op je gleich. Ik ga wel eens aan het like en subscriben. Dan maakt niks in man.